Goedenavond, dit is Zeeland Nu. En de komende minuten praten we hierbij over het laatste Zeeuwse nieuws. Groot feest tijdens de carnavalsoptochten vandaag, zoals hier in Serenhoek. En voor wie 11 jaar, het gekke getal of een veelvoud daarvan actief is het feest nog groter. Wij zijn van bouwgroep De Spruutjes en wij bestaan dit jaar 22 jaar. Daarom hebben we een groot feest gebouwd om dat jubileum met iedereen te vieren eigenlijk tijdens de optocht. Wij zijn vanuit groep 8 zijn we begonnen met bouwen. Toen was het wel iets kleiner dan dat we nu bouwen. Toen was het echt met een plankje van een oom en daar was ergens de plaat die we mochten gebruiken. Maar inderdaad, vanaf 12 jaar lopen we mee. Rond die tijd begon ook prins Richard. Ik heb een jubileum. Ik ben van het jaar voor de 22e keer prins in Paardenhad. Ja, dat is nog steeds superleuk en een eer om dat te mogen doen. Kaart zijn weer uit voor een meet and greet. Wie de prinsessen gevolgd? Ja, de grote optocht van Paardenhad is voor Paardenhad het hoogtepunt. Mooier kunnen we het niet maken. En wat is hier nou zo mooi aan? De saamhorigheid, de jeugd die bij elkaar wagens bouwt, ouderen. Het geeft een verbintenis tussen jong en oud. En eigenlijk niet alleen op Serenhoek, maar in heel de regio. Zo ook in Sas van Gent, oftewel Betekoppenstad. Daar was het publiek ook dik ingepakt, want het was berenkoud. Ik heb wel handschoentjes aan, dat is wel lekker. Het is wel jammer dat het zo koud is, dat het zo koud is, maar we maken er het beste van, hè? Een muts op, extra jas aan. Maar ja, echte beterkoppers kunnen daar tegen, hè? Het was vanochtend wel warmer dan nu. Ja. Er wordt zo meteen sneeuw voorspeld. Gaan jullie dat doen dan? Ja, dan ga ik mijn snowboard halen. Ik moet straks nog op de fiets naar Axel, dus door de sneeuw fietsen. Straks het café en opwarmen. dat is het idee. In de middag ging het zoals voorspeld sneeuwen. In Serenhoek betekende dat een aantal grote wagens uit voorzorg terug de schuur in gingen, omdat het te glad werd. En in Hulst werd de stoet zelfs stilgelegd. De carnavallers zelf lieten zich niet kisten. Oh, we hebben al zo vaak sneeuw gehad, dat zullen we vandaag ook wel overleven. Ik heb regen gehad, sneeuw, ik heb het allemaal gehad. Het feest gaat altijd door. Het feest gaat altijd door. In ieder geval nog 2 dagen. Ook morgen en dinsdag zijn er nog carnavalsoptochten in Zeeland. Niels Kamstra is met zijn 33 jaar een jonge lijsttrekker en kandidaatwethouder voor het CDA in Borselen. Op zijn oprit staat de campagnecaravan al klaar. Grote CDA Borselen en voor elkaar erop. Want dat is wederom onze slogan. Dus daar gaan we alle dorpen mee langs. 33 jaar, je had bijna in het kabinet Jette kunnen zitten, hè? Ja, qua leeftijd daar zeker. Ja. Is dat je ambitie? Nee, zeker niet. Nee. Als het CDA na de gemeenteraadsverkiezingen volgende maand weer in het college van burgemeester en wethouders komt, wordt het huidige raadslid de jongste wethouder ooit in Borselen. Ja, dat is mooi. Ja, zeker. Laat ook zien dat we een nieuwe club, een nieuwe generatie om het zo te zeggen, toch gewoon de kans krijgt om dat te gaan doen. Woningbouw in de gemeente is een van de speerpunten van Kamstra. Het is goed voor de leefbaarheid op ons dorpen, voor onze verenigingen. Zonder inwoners ook geen levendige verenigingen. Er is nog meer woonruimte nodig als er straks nieuwe kerncentrales in Borselen gebouwd zouden worden. Er komen ontzettend veel mensen dan te werken die niet alleen hier vandaan komen. Dus daar moet wel goed over nagedacht worden hoe we die gaan huisvesten. En dat kan niet alleen hier in Borselen, maar dat zal heel Zeeland ook een bijdrage aan moeten leveren. Want zou de kerncentrales dan ook goed zijn voor Borselen, voor de gemeente? Nou, het biedt natuurlijk kansen, werkgelegenheid, maar ook scholing. Dan zouden we natuurlijk Zeeuws-breed moeten kijken dat faciliteiten, scholing op basis van nucleair en kernenergie, dat wel in Zeeland landt. Goes heeft nog niet gewonnen in 2026 en wil nu wel weer eens een keer 3 punten pakken. En dan liefst tegen Rijnvogels, de nummer 2 in de 3e divisie. En het krijgt hier een eerste waarschuwing wel van die ploeg. Een schot van Maxime van der Meer gaat via doelman Lenting naast. Dan een corner, niet veel later. Hoog voor doel, wordt ingekopt en gaat er dan via een scrimmage in. Een vlugge 1-0 van Boris van der Wiel. Rijnvogels is de nummer 2, staat maar 2 punten achter Kloetingen. En dan begint het te sneeuwen op Sportpark Het Schengen. Er kan nog wel gewoon gevoetbald worden.
Dan is hier Yassine Kabouni met een schot. En dat gaat maar net naast. Het veld is in de rust opeens helemaal wit geworden. Scheidsrechter Verzuiligem laat nog wel aftrappen. Maar je ziet al dat de lijnen haast onzichtbaar worden. En na 4 minuten in die tweede helft roept hij de spelers bij elkaar en dan besluit hij het duel definitief te staken. We begonnen de zondag met opklaringen en ook zonneschijn en het was nog best wel aardig. Maar in de loop van de dag zagen we de wind en ook de bewolking toenemen vanuit het westen. En uiteindelijk werd het helemaal bewolkt en kregen we in de loop van de middag te maken met sneeuw en natte sneeuw. En ook de komende uren zullen we daar vanavond mee te maken hebben. En tijdelijk kan er, met name in het oosten van de provincie, ook een sneeuwdek ontstaan en kan het dus glad worden. Vannacht stijgen de temperaturen naar 1 tot plus 5 graden en trekt de sneeuw weg. Als er dan nog wat neerslag valt, is dat vooral in de vorm van wat regen en natte sneeuw. En morgen hebben we te maken met wisselend bewolkt weer, wat regen en buien. De wind is vrij krachtig uit het westen en het kwik loopt op naar 7 tot 8 graden. En ook dinsdag hebben we te maken met enkele buien, af en toe zon. En is het af en toe ook best wel guur met een vrij krachtige tot krachtige noordwestenwind en maximaal rond 6 graden. Vanaf woensdag zien we de wind weer draaien naar het oosten. Wordt het overwegend droog met geregeld zon, maar wordt het ook weer kouder. En in de nacht dan krijgen we dan lichte vorst. En tot zover. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Dat kan dus via de app of onze site omroepzeeland.nl. En als dat nog niet genoeg is, kan je ook nog een van onze social media kanalen bezoeken. De keuze is reuze. Nog een mooie avond voor nu en graag tot morgen.